Nou dat er geen buitenschoolse opvang is. Wat doe je dan in pauzes en na school? Thuis, op de bank, de telefoon. Ja, of tv, mobiel. Ja. Nou, meestal ging ik dan sporten. Wij hebben beide een baan waarbij we net om 4 uur in de auto stappen en een kwartier of 4:30 thuis binnen. Dan praten we toch wel over 6 uur we zo'n. En dan is het gewoon lekker voor u, maar ook voor de band, dat het dan gewoon klaar is. Dat zei van, jongens, we eten even met z'n allen. En we hebben tijd voor leuke dingen. En net meer dat pushen van, moet er nog huiswerk maken worden en dat soort dingen. Ja, slim, want dan hoef je thuis niet meer te doen. En dan heb je ook al het gedoe niet meer dat je het verkeerd inplant of zo. En dan heb je ook meteen gezellig met andere kinderen en zo. Ben je gewoon klaar als je thuis komt, dan hoef je er dan niet meer op te denken. Dus dat is wel een voordeel. Ja. Zit er ook nooit die onder? Best lang op school, hè? Ja, dat is net zo'n heel fijn idee. Maar Nee. En als je lang moet fietsen, dan moet je soms alleen fietsen of zo. Als andere mensen wel gewoon naar huis gaan. Dat klinkt wel als dat het relaxter is dus. Maar aan de andere kant, zoals je zei, kinderen, je leest nog meer verantwoordelijkheid bij de squallen en die neem je dan zelf als ouders net. Of zie je dat zo net? Nou, ik zie dat zelf net zo. Nee, absoluut niet. De Hiskwallen staat hier eigenlijk boeten. Het is een initiatief van Boeten Ouw. Squallen wil gelukkig daar aan mij werkje. En het is ook het verschil van, het is geen huiswerkinstituut, maar ze worden begeleid. Ze kunnen hun verhaal even kwijt. Wat meer de tussensituatie creëren. Ja. Alleen nog dan op squallen. Misschien is het ook wel leuk als je in plaats van alleen huiswerk maken ook iets anders doet dan alleen huiswerk. Want soms dan heb je ook bijna niks. En ik kan me ook voorstellen dat je soms geen zin hebt om huiswerk te maken en toch niet naar huis wil omdat je ouders niet thuis zijn. Wees eerlijk, komt het er nou wel eens net van, dat huiswerk? Ja, heel vaak. Ja. Heel vaak. ja. Nou ja, soms als het veel is dan denk je ook van, nou ja, laat ook maar. Of was het 14 best.